Goedenavond, het is zaterdag 27 augustus en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Binnenvaartschippers die aanleggen bij de sluizen van Hans Weert kunnen voorlopig nog niet van hun schip af. Omdat de steigers onveilig zijn, heeft Rijkswaterstaat de 11 afloopsteigers een paar weken geleden afgesloten. Volgend jaar hoopt Rijkswaterstaat 2 van de 11 steigers te vervangen. Tot die tijd zit het scheepspersoneel vast op hun schepen, tot onbegrip van de binnenvaartschippers. Ons belang hierbij is dat we tijdelijk vast kunnen maken, om welke reden dan ook. En de mensen willen ook een keer van boord af. Boodschappen doen, naar huis toe even tijdelijk, want je ligt hier wel 3 dagen. Dat zijn lange dagen als je niet van boord af kan. Rijkswaterstaat zegt dat schippers nog wel aan kunnen leggen bij andere ligplaatsen, bijvoorbeeld bij de Krammersluizen of in Vlissingen. Het probleem daarmee is dat dus het probleem zich verlegt naar de andere sluiscomplexen en de ligplaatsen. Dus er liggen daar meer schepen, waardoor je daar een capaciteitsprobleem krijgt. Eind dit jaar hoopt Rijkswaterstaat te kunnen zeggen wanneer ook de andere 9 steigers worden vervangen. Mosselen worden volop gegeten en opengestoken tijdens de mosselfeesten in Filipijnen. Van heide en ver komen toeristen naar het mosseldorp om de schelpdieren te proeven. Restauranteigenaar Barbara Cornelis spreekt zelfs van een topseizoen voor de mossel. Ik denk dat het een combinatie is van heel veel factoren eigenlijk. Het mag weer, mensen gaan toch nog net niet op vakantie. We weten allemaal van de drukte op de vliegvelden. En natuurlijk de goede kwaliteit mosselen die wij serveren hier in Filipijnen. Maar wat maakt de mossel nou een goede mossel? Elke mossel moet perfecte bite hebben, goed gekruid zijn, nog steeds een lekkere zilte smaak afgeven en vooral niet taai zijn. Vlezige mossel, lekker gekruid. Het gezelschap waarbij je het eet maakt ook veel goed. Maar voordat je zo'n mossel kunt eten, moet die eerst worden opengestoken. En daar zit een hele techniek achter. Er is zelfs een heuse mosselopensteekwedstrijd. Ik pak altijd gewoon die mosselbeet tussen duim en wijsvinger en ik steek met mijn mesje dat mosseltje open, mooi boven de schelp. En ik probeer hem zo mooi mogelijk los te maken. En dat moet natuurlijk onbeschadigd zijn, dus dat is wel een moeilijkheidje eraan. In een zo kort mogelijke tijd moeten zoveel mogelijk mossels worden opengestoken. De winnaar krijgt een wisselbeker, maar uiteindelijk draaien de mosselfeesten in Filipijnen vooral om de gezelligheid, lekker weer en mossels eten. 2000 wandelaars vertrokken vanochtend vanuit het retrangement om over het strand naar Breskens te wandelen. Dat is de Lange Strangentocht. En iedereen had zo zijn eigen redenen om mee te doen. Gezellig kletsen, lekker lopen, langs de zee. Nou, ik ga de kustmarathon lopen in oktober. En dit leek me wel een hele goede oefening om het strand en zo aan te gaan. Ja, en eens kijken hoe het gaat met 17 kilometer, want dat heb ik nog nooit gelopen, dus ik ben benieuwd. Die gezelligheid, die sfeer, die proef je gewoon overal. En ook de wandelaars onderling zijn ook echt enthousiast naar elkaar toe. Ik vind vooral leuk dat je van strandpaviljoen naar strandpaviljoen gaat. En dat je af en toe eens even kan pauzeren, even lekker een drankje of een hapje ergens doen. Op de kosten van mama. Op de kosten van mama, ja. De Rotary Club Oostburg organiseerde de strandtocht voor de 10e keer om geld op te halen voor goede doelen in de regio. Maar daarnaast moet het ook vooral leuk zijn. Het is gewoon een en al gezelligheid met muziek en entertainment. En we proberen mensen echt te verwennen op zo'n dagje. We hopen rond de €15.000 wel op te halen. Dus dat is echt een heel mooi bedrag. Gaat het al de goede kant op? Ik hoop het, ja. Ik zal eerlijk zijn, het gaat de goede kant op. En hoewel het best een eindje wandelen was, zagen de deelnemers het goed zitten. Ja, dat is voor de eerste keer voor mij. Dus dat is wel leuk. Het is ook best een end, hè? Ik denk het wel, maar dat komt vast wel goed. De openingswedstrijd van Kloetingen in de 4e divisie begint niet goed. Want het is na 9 minuten spelen Joshua Kassels namens Capelle die de score opent. Kloetingen is de promovendus vanuit de eerste klasse gepromoveerd naar de 4e divisie. En begint vandaag het seizoen. Dit is de tweede helft. Met een slordige bal. Margilje van der Pitten verovert hier de bal. En schiet droog binnen en zorgt voor de 1-1. Kloetingen heeft veel nieuwe spelers gekregen deze zomer. En ook een nieuwe trainer, Juriaan Valpoelje. Maar hier is Capelle weer weg aan de andere kant. Dan komt de bal uiteindelijk voor de voeten van Dennis van der Heijden.
En daar is Klaas van Hekken net op tijd om de bal voor de lijn weg te werken. En zo blijft het 1-1. En komen er dan nog kansen voor Kloetingen op de overwinning? Dit is Ruben de Jager. Maar zijn kopbal gaat net over. Hij kwam over van Hoek deze zomer. Maar hij heeft nog niet gescoord. Dit is Roy Mulder in het slot van de wedstrijd. Goeie voorzet. Komt de bal weer bij de Jager. Maar die schiet hoog over. Capelle Kloetingen eindigt in 1-1. Na een redelijk heldere nacht met minima rond 12 graden kwamen er vanochtend vrij veel wolkenvelden en er waren ook stapelwolken. Dat gaf soms een zwaar bewolkt moment, maar gaandeweg de middag loste de bewolking ook wat beter op, want de temperatuur ging wat omhoog. Maar veel meer dan 22 graden werd het niet. Het wordt ook weer vrij fris vannacht met minima van 11 tot 15 graden. Het is dan vrij helder met een matige noordoostenwind aan zee. Landinwaarts is minder wind en in Zeeuws-Vlaanderen kan wat grond- of slootmist voorkomen. Morgen lijkt sterk op vandaag, maar gemiddeld is er misschien iets meer zon. De meeste wolkenvelden zijn er opnieuw in het begin van de middag. De wind is morgen wat bijgedraaid naar het noordoosten en is meestal matig 's middags, windkracht 3 tot 4. En de maximumtemperatuur is 21 tot 23 graden. Dan de eerste helft van de volgende week. Maandag en dinsdag is het droog met flinke zonnige perioden. Dit is dan een beetje hetzelfde plaatje als dit weekend. Vanaf woensdag neemt de kans op een bui geleidelijk toe en dan zal het ook wat warmer zijn door een oostenwind. En tot zover en graag ook tot zo bij Zeeland de Week met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week.